Goedemorgen iedereen. Welkom bij een nieuwe aflevering van de Stem van Songfestival.be. Vandaag gaan wij het nummer van Nederland beoordelen. En wij zijn Jasper, Joël en Matthias. En wij gaan het nummer van Django beoordelen, Birth of a New Age. En we zullen starten met Jasper. Wat vind jij van dit nummer? Kijk, ik weet nog, in 2019 heb ik echt de volle pot gegeven aan Duncan Lawrence. Ik heb hem ook al aangehaald in mijn video waarin we België bespreken als een nummer, een crossover tussen kwaliteit, maar popgevoelig genoeg, waar een groot publiek voor stemt. Dan kwamen ze met Grow, waar die aspecten helemaal waren verdwenen, maar ik kon nog begrijpen, het is een gevoelige ballade. Ja, helemaal mijn stijl niet, maar goed, ik kon er nog iets over begrijpen. Maar nu... Ik heb echt al ruzie gemaakt met enkele songfestivalvrienden uit Nederland, omdat ik echt heb verteld, sorry, ik vind dit bar slecht. Ik vind dit, ja, een nummer dat eigenlijk geen enkele kans maakt op een toekomst buiten songfestival inzending zijn. Ik bedoel daarmee, ze sturen een zanger die blijkbaar helemaal zijn eigen ding mag doen, graag zijn eigen roots in de verf zet met een taal die we nog nooit gehoord hebben op het songfestival, ook een soort hymne voor zijn wie je bent en je niet don't break me toestanden met de vermelding naar een munt uit een ver verleden en zo. Dus ik hoor een heel grote boodschap. Maar ik hoor geen nummer. Het is voor mij een musical nummer uit een musical die ik nooit van mijn leven wil zien. Waar ik zelfs in coronatijden niet zo naartoe ga. Al was het het enige theater dat toch mag opengaan. Ik kan alleen maar zeggen, het is duidelijk dat Nederland dit jaar niet wil winnen. Dan heb ik het ook nog niet gehad over de kledij die hij droeg tijdens het live optreden. Ik snap ook daar dat hij graag zijn persoonlijkheid wil uiten en een link wil maken met zijn verleden. Maar de gemiddelde kijker van het Songfestival gaat dat niet snappen. En het zou mij niet verbazen, moest Nederland een kanshebber worden met die outfit voor de Barbara Dex Award. En dan gaat heel Nederland moord en brand schreeuwen van dat kan niet. Maar het kan wel, want mensen begrijpen heel die zweverige, moeilijke context niet. Het enige waar ik puntjes voor kan geven, want ik vind het echt vreselijk, ik kan het een paar punten geven, omdat Nederland een echte artiest op het podium hebben gezet, die echt heel goed kan zingen, eigen nummers kan schrijven. Dus op dat vlak mag je niet zeggen dat het, ik weet niet, een marginaal nummer is of zo, dat helemaal niet. Dus op dat vlak oké. Maar qua 3 minuten een lied horen, bah, bah, bah. Dat is duidelijk. Matthias, wat denk jij van het nummer? Ik ben ook niet helemaal wild van het nummer. Wat ik dan wel weer positief vind, is dat Django het zelf meegeschreven heeft. En dat het een persoonlijke boodschap is. Dat is altijd iets wat mij wel aanspreekt. Maar ja, ik was meer fan van Grow vorig jaar. En als ik de algemene reacties lees, denk ik dat Nederland jammer genoeg kanshebber is voor de laatste plaats in de finale. En om een Portugal 2018 te doen. En wie was het nog allemaal? Oostenrijk 2015. En terecht ook, vind ik. Sorry. Ja, het is niet mijn persoonlijke favoriet. Oké, dan gaan we nu eens luisteren naar iemand uit Nederland zelf. Joël, wat vind jij van het nummer? Als ik heel eerlijk ben, het is ook niet mijn favoriet. Ik moet ook eerlijk zeggen, ik vond Grow beter. Kwalitatief kwam daar meer naar voren, denk ik. Ik vind het wel knap dat ze hem echt zijn gang laten gaan in de artistieke zin. Ze laten hem echt wel doen wat hij zelf wil. Maar ja,
Ik denk, in Nederland weten wij een beetje wat die Surinaamse invloeden zijn en is dat voor ons wat herkenbaarder. Maar ik denk, mensen in Oost-Europa gaan dat niet begrijpen. Ik denk dat, ja, dat daar heel, ja, hoe moet je dat zeggen? Ja, ik denk gewoon niet dat dat helemaal binnenkomt of zo. Of dat die niet helemaal begrijpen wat die klanken allemaal zijn. En dan, ja, er wordt een stukje in Sranantongo of zoiets gezongen. Ja, ik denk niet dat mensen dat snappen. Op zich, als er misschien een stuk in had gezeten dat het echt, ja, een stukje in die taal was geweest. Maar nu is het gewoon steeds één zinnetje dat herhaald wordt. En dat, ja, het begint een beetje te vervelen naar het einde toe voor mij. Dus ja, ik moet zeggen, ik ben er geen fan van. Maar ja, laatste plaats weet ik nog niet of dat het is voor mij. Oké. Okay. Dat is het voordeel. Nederland heeft dit jaar al 7 miljoen extra moeten betalen om door de annulatie vorig jaar. Dus stel dat ze volgend jaar nog eens 30 miljoen of hoeveel is het zouden moeten op tafel leggen door te winnen. Nou, nu, mijn idee over het nummer, het is een beetje dubbel. Ik heb naar de live versie gekeken toen het nummer verscheen. En ik vond die verschrikkelijk slecht. Die was bar slecht. Nu, ik heb ondertussen ook de videoclip bekeken. En de videoclip is wel een stuk beter dan de live performance. En ik wil daarmee niet zeggen dat Django niet kan zingen. Want de live performance slecht was, lag volgens mij niet aan Django. Want hij kan het wel brengen, maar het was heel rommelig in beeld gebracht. De muziek trok op niks en er zat geen diepgang in het nummer. En het enige dat ik hoorde was, zoals Jasper zegt, een nummer uit een weggelopen musical. En die Broccoli. Ik ook niet wil zien. Ik denk dat dit een nummer is dat zelfs voor de slechte remake van de live Lion King animatiefilm, dat daar het zelfs niet gehaald zou hebben. Dus ik ben ook geen fan van het nummer. En ik denk dat inderdaad komt, Joël, zoals je zegt, van er wordt die ene zin in het Surinaams wordt continu herhaald. En er zit weinig variatie in. Het blijft altijd hetzelfde. Ik denk dat ze sterker waren geweest als ze het nummer in één taal hadden gehouden. Zijn het Engels of zijn het Surinaams, maakt mij niet uit. Ik denk dat dan ook mensen de boodschap misschien wel beter begrepen hadden. Want dan had hij in het Engels, als dat in Engels was geweest, had hij in het Engels gezongen Don't Break Me. En dat komt op zich al veel krachtiger over. Want dan gaan mensen die boodschap wel snappen. Nu snappen mensen de boodschap niet. En het verveelt na een minuut, ben ik het nummer eigenlijk zo buiskoupap, zeggen wij. Maar het begint inderdaad vervelen. En zeker naar het einde toe. Het is een continue repetitie van diezelfde zin. En ja, het doet het voor mij ook absoluut niet. Ik denk ook dat Nederland inderdaad wel eens zou kunnen aankijken tegen een laatste plaats in de finale. En potentieel, als de outfits niet worden aangepast, potentieel tegen Barbara Dex Award kan aankijken. Dus ja, ik denk niet dat Nederland dit jaar een goede beurt gaat maken. Vorig jaar vond ik zijn nummer, zoals Jasper zegt, ik was geen... Niet 100% van, maar ik vond ook geen slecht nummer. Het kon mij nog wel bekoren en ik zag het vorig jaar nog wel ergens in de middenmoot eindigen. Maar dit jaar, zelfs met een nummer als dat van Duitsland in de finale, zie ik Nederland nog altijd laatst eindigen. Dus dat is een beetje jammer voor Nederland, denk ik dan, als gastland. Maar ja, ik denk ook dat het een genre is dat het publiek niet gaat aanspreken. En ik ben sowieso al niet echt een fan van gospelnummers. En als Matthias zegt, er komen er misschien 3 of 4 dit jaar. Dan vrees ik dat Nederland bij de slechtere categorie is van die nummers. Dus we gaan eens kijken, hoeveel punten hebben wij veil voor Nederland? Jasper? Ik vind het qua punten enorm moeilijk. Ik schommel van 1 tot en met 3 punten. Wauw. En dan denk ik, goh, kijk, het is een echte goede zanger en echte singer-songwriter. Ik geef hem 3 punten. Matthias, hoeveel punten geef jij aan Nederland? Wel, ik had een score in gedachten. Ik dacht, ik ga verrassen, maar nu met Jasper zijn score te horen, durf ik het bijna niet meer te zeggen. Maar ik zat met een 7 in mijn hoofd. Hé? Wow, dat is wel heel veel. Wow. Je hebt even dat nummer mee afgekraakt en nu geeft 7 punten.
dat klopt niet. 7 punten, dat zijn voor mij nummers die ik super goed vind. Matthias. Ja. Dus, ofwel moet ik nog een keer luisteren. Het is nu geleden van de bekendmaking dat ik gehoord heb, maar het is... Ja, het is doordat hij het zelf geschreven heeft, doordat het naar zijn roots verwijst, persoonlijk is, dat krijgt van mij al wat extra punten. 3. Maar ik wil er nog een puntje afdoen, een 6, maar buizen, dat zou mij wat te grof lijken. Naïeve Trees. Oké. Oké. Joël, hoeveel punten geef jij aan Django? Ik vind het eigenlijk ook een hele lastige. Ik zit een beetje zo tussen de 4 en de 5 te denken. Maar omdat ik wel zijn stem heel erg waardeer en zijn artistieke gedachten erachter, geef ik het een 5. Oké. Ik ben dezelfde mening toegedaan als Jasper en ik apprecieer hem als zanger, maar ik kan het niet veel punten geven. Voor mij krijgt het een welverdiende 2. En dat is dan ook nog alleen omdat ik vind dat hij een goede zanger is, hè. En voor zijn artistieke inbreng, maar zeker niet voor het nummer. Oké, dit waren onze scores. Nu de volledige redactie die geeft punt natuurlijk. En die scores zien jullie nu in het midden van het scherm. Jullie kunnen ook nog stemmen op dit nummer. Jullie doen dat anders dan andere jaren. Jullie doen dat dit jaar volgens onze websitepagina. En jullie kunnen stemmen tot morgenochtend 9 uur. Zo, dat was onze stem van songfestival.be voor vandaag. En wij zijn er graag morgen terug met het volgende nummer.